Welkom bij Politiek en Zo met het laatste nieuws van de dag over de Iraanse revolutie in 2026. Laten we beginnen met een kleine samenvatting van de dag. We hebben Netanyahu, die is aangekomen in het Witte Huis en overleg met Trump. We hebben Trump die een tweede vliegtuigcarrier stuurt naar Iran. We hebben Iran die de oorlog verklaart. Op de grond in Iran hebben we nog wat leuke video's van gisteren, wat echt gewoon puur comedy is. En dan hebben we ook nog de kroonprins van Iran die op tv kwam. Maar laten we teruggaan naar het begin, naar de allereerste video. Netanyahu is aangekomen in het Witte Huis en na overleg met Trump liggen Amerika en Israël op één lijn. En blijven ze hameren dat het Iraanse regime niet alleen moet stoppen met verijking van uranium, maar ook moet stoppen met het rakettenprogramma en moet stoppen met de sponsor van terroristen in de buurlanden. Trump heeft na dat gesprek besloten om de George Bush vliegtuigcarrier en een tweede flotilla naar Iran te sturen. Het gaat ongeveer 2 weken duren voordat ze daar aankomen in het Midden-Oosten. De verwachting is natuurlijk dat deze oorlog hoogwaarschijnlijk gaat escaleren. In de verwachting dat deze oorlog hoogwaarschijnlijk gaat escaleren. En dat is ook precies wat het IRGC-regime ook denkt en heeft al de oorlog verklaard aan Amerika, omdat Amerika een tweede vliegtuigcarrier stuurt naar Iran. En op de grond in Iran hebben we nog een leuke video van gisteren, waar Khomeini iedereen bedankt voor deze grote opkomst van de viering van de islamistische revolutie in Iran, 47 jaar geleden. Alleen in werkelijkheid kwamen er heel weinig mensen opdagen. Hier hebben we een man die op nationale tv laat zien dat het plein vol staat met mensen. Maar als hij dan vanuit zijn raam begint te filmen, zie je dat er eigenlijk maar een heel klein groep mensen staan en de rest is AI. Oh. En bij de volgende film, hoe heel makkelijk het is om een propagandafilm te maken. Je 250 mensen op, je geeft er eentje een megafoon. En die roept dan dood aan Amerika. En daar is je video. Maar dit is gewoon echt comedy. Eigenlijk gewoon te triest om aan te zien voor het regime. En elke kans om het regime voor schut te zetten, pak ik aan. Dit is gewoon echt comedy gold. En iedereen maar denken dat Iran een moslimland is. Dat er eigenlijk wel gewoon heel weinig moslims wonen. واقعا تحت تاثیر شکوهش قرار بگیرید و اینو مقایسه بکنید با فراخوان شاهزاده رضا پهلوی و استقبالی که شد. Maar ondanks de viering bleef het verzet zijn eigen verzetten tegen het regime en bleven de basissen van het regime aanvallen. Ondanks mensen protesteren vanuit hun huis, zijn er nog steeds wel het verzet dat hier en daar blijft terugvechten. Do they En ook know de the kroonprins van armada Iran, is die kwam op coming? tv. Are Hij they vraagt ook aware Trump voor of luchtaanvallen om de what mensen op de grond te America is helpen, doing? want de meeste mensen And in would Iran an hebben airstrike, geen wapens en would hebben that hulp be nodig enough om for te them? winnen Because van het we regime. cannot topple the regime. It has to come from the people. Of course. Will this Actually, be enough? It will be an equalizer in the sense that you are taking by means that we don't have, because we are not armed against this regime that is using military rifles to shoot people to death on the streets of Iran, including 5-year-olds. We don't have any way to equalize the playing fields out of our own means. Only a foreign military intervention that can neutralize the apparatus of repression in Iran, namely IRGC and anything associated with the instrument of repression, can equalize the playing field so people in Iran have a fair chance to do it. You have never heard any Iranian, myself included, calling for boots on the ground by a foreign military. We are the boots on the ground. It's the people on the streets. But we are defenseless and unarmed. That's where you can help us to at least give the people a chance for the final uprising for a victory. We'll do the rest ourselves. We'll bring the pressure from within. We'll have labor strikes. We'll do whatever it takes to finally force this regime to collapse. But the world can help us too. One of them is exactly this targeted strike that the US can help with, because you're the only country in the world capable of doing that, number one. Number two, the world can also further help us by crippling the regime's means of having income to pay for its war machine, to pay the salaries of these mercenaries they bring from the outside to repress people, and so on and so forth. These are all elements that can expedite the process, but we're not saying that a foreign country should do the revolution for us. We're doing it, but we need your help.
And there are many instances in history that we have seen that successful ultimate struggles were won because those people fighting for their respective freedoms were not alone. And at some point, there was some tacit help from the outside world, standing on the right side of history. This is what the Iranian people are expecting right now. They have gone on the streets with the promise that there will be an intervention, and I hope that President Trump will in fact carry out on his promise. I understand that he needed to prove to the world that every attempt was made to resolve the matter diplomatically, but I don't think that this regime is even close to the minimum expectation that the US has, whether it's a nuclear program or the ballistic program or anything else. So I think that is going to be, again, the reason I'm telling you Oman is just another attempt by the regime to buy time. Let's not fall for those old tricks again. This is the time to take decisive action. Bedankt voor het kijken. Wij zijn politiek en... Bedankt voor het kijken. Wij zijn politiek en zo. De nieuwe media. Hoop je like en subscribe voor meer. Tot de volgende keer.